Dag allemaal, beste leerlingen van B1. We gaan het vandaag hebben over deze onderwerpen. De verspreiding van de mens. Impapiamento y plama pagende, ongeveer. The spread of humans, in het Engels. Ja? Hoe verspreidde de mens zich over de wereld en waar kwam de mens vandaan? We moeten het eerst erover hebben wat we bedoelen. Wat bedoelen we met de mens? Als we het hebben over de mens, wat bedoelen we dan? Nou, er waren ooit heel veel mensensoorten zou je kunnen zeggen. Hierboven zie je er een aantal. En wij zijn als het ware één soort mens. Ja? Ons soort mens, hij lijkt wel een beetje op mij, vind ik zelf. Hij lijkt wel een beetje op mij, maar dan iets wildere haren. Ons soort mens noemen wij de Homo sapiens. Dus als we het hebben over de mens, dan bedoelen we vanaf nu de Homo sapiens. Ik ga zo nog uitleggen wat we hier met Homo sapiens bedoelen. Ja? Daar hebben we het dan over. Nou, de Homo sapiens en de Neandertaler. Nou, dit is een reconstructie uit het museum. Oeps, ik maak mezelf iets kleiner. Of ik plaats mezelf iets naar beneden. Dit is een reconstructie uit een museum in Amsterdam. Van de Homo sapiens, als ik het goed heb. Ja? Of Neandertaler. Ja, dit is een Neandertaler. De verstandige mens. Homo sapiens. Homo betekent mens en sapiens betekent verstandig. Dus de verstandige mens. Hendis sabi. Ja? Een slimme mens. Ja? Niet dom, zoals sommigen van jullie in de les willen zeggen. Hij was slim. En zij was ook slim. Ja? Er waren ook andere mensensoorten, zoals deze Neandertaler. Gevonden in het Neanderdal in Duitsland. Dus er waren vele andere mensensoorten en wij zijn er eentje van. En de theorie is dat we 200.000 jaar geleden out of Africa gekomen zijn. Dus ooit zijn we gekomen uit Afrika, dat zie je daar helemaal links. En na verloop van tijd hebben de Homo sapiens zich verspreid over de wereld. 40.000 jaar geleden richting West-Europa. 70.000 jaar geleden richting Azië. Al heel snel, ook 15.000 jaar, 12.000 jaar geleden, richting het verre Azië. Ja? En Zuid-Amerika, zie je. Hè? Dat ze er overgestoken hebben naar Zuid-Amerika. Dat zie je ook. Dus je ziet hier ook dat ze uiteindelijk overgestoken zijn, omdat toen die landmassa's aan elkaar vastzaten, dat ze overgestoken zijn richting wat nu Noord-Amerika is en later ook Zuid-Amerika. Ja? En allemaal gelopen over land. Dat is de theorie. Vanaf 200.000 jaar geleden, out of Africa. Dat is de gedachte. Nou, wat waren nou de middelen van bestaan? Manera pa sobrevivi. Ja, dus wat was nou de middel van bestaan van deze mensen? Nou, je ziet op deze afbeelding zie je al voorbeelden hoe dat eruit zag. En deze afbeelding zie je dat ook. Zo zag dat eruit. Ze leefden van de natuur. Nou, wat betekende dat nou? Nou, ze leefden van planten. Ja, van bessen, van noten, van bepaalde vruchten die er groeiden. Ik heb het vertaald als yerba, dat is meer gras en kruiden. Maar het was natuurlijk veel meer dan dat. En van vlees. En dat kwam van dode dieren. En dat aten ze op. Alles wat ze in de buurt konden vinden. Van een mammoet, van een tijger, van een os. De voorouders van de koeien. Allerlei soorten dieren waar ze mee leefden, die jaagden ze op en aten ze op. Wat nog meer? Nou, ze waren dus jager-verzamelaars. Deze mensen waren jager-verzamelaars. En deze mensen waren dat ook. En je ziet dus dat ze van alles en nog wat doen met de dieren die ze gevangen hebben. Hun huid bewerken, met stenen, dingen doen van de botten die ze gevangen hebben, van de wezunan, daar doen ze dingen mee. Dus van alles doen ze van het vlees van de botten. En die jagers-verzamelaars waren nomaden. En vandaag de dag hebben we nog steeds nomaden. Sommige volkeren doen dat. Die leven van plek naar plek en leven niet op één vaste plaats, maar trekken rond van plek naar plek. Ja? Waar er eten is en waar er dieren en voedsel te vinden zijn. Nou, die nomaden zijn er nog steeds in bijvoorbeeld Mongolië en bijvoorbeeld